Den Boer Groenprojecten is 25 jaar geleden ontstaan, in mei. Dus nogmaals, we bestaan bijna 25 jaar. Ik ben alleen begonnen in 1996 en uiteindelijk gegroeid tot wat we nu zijn. 50 man in de winterbezetting, vast op de loonlijst. Tot pak een beetje 100 man in de zomerperiode. Nou, wat doen wij? We zitten in de boomverzorging en in de groenvoorziening. Dus we halen bomen weg, we kunnen ze ook weer planten en vervolgens ook weer onderhouden. Nou, die werkzaamheden die ik net noemde, die voeren we natuurlijk met mensen uit, maar ook met heel veel machines. Hier zie je bijvoorbeeld een graafmachine, een rupskraan zoals we dat noemen. Ja, goed, daar spitten we de grond mee, rooien we de stronken van de bomen uit de grond. Dat is een versnipperaar. Versnipperaar die worden gebruikt om de takken doorheen te duwen, zeg maar, de boomtakken. Wij werken heel veel voor de gemeentes. Dat zijn eigenlijk onze grote opdrachtgevers, maar dat doen ook particuliere tuinen of verzorgingshuizen doen daarin mee. En wat we nu hebben is een groot project in Krimp aan de IJssel. Daar gaan we deze taxus planten. Nou, naast het boergroenprojecten heb ik nog een bedrijf Speelwacht Nederland. Speelwacht Nederland die inspecteren de speeltoestellen. Die moeten jaarlijks gekeurd worden op veiligheid. En die worden dan ook vaak weer gevraagd om die weer te repareren. En dat kunnen we dus ook doen. Hallo, welkom bij Lintontage. Kom verder in de passeerkamer. Dan kunnen we even gaan zitten. Ik ben Leo van Veen en ik ben naast notaris ben ik algemeen directeur van Lintnotarissen. En in die hoedanigheid geef ik ook leiding aan deze onderneming. Lintnotarissen bestaat uit 3 vestigingen en iedere vestiging heeft een eigen notaris. We hebben een vestiging in Lekkerkerk en dat is in de gemeente Krimpenderwaard. En daar ben ik zelf notaris. Ook hebben wij een vestiging in Bergambacht. Dat is ook in de Krimpenderwaard en daar is Freddy de Ridder notaris, mijn compagnon. En onze derde vestiging is in Roon, dat is in de gemeente Albrandswaard. Dat is aan de zuidkant van Rotterdam en daar is mijn compagnon Desiree Satimin notaris. Voor al uw notariële zaken kunt u terecht bij onze notarissen, bij onze kantoren en onze 30 medewerkers. En u kunt daarbij denken aan overdrachten van onroerend goed, hypotheken, testamenten, levenstestamenten, maar ook samenlevingscontracten, huwelijkse voorwaarden, dus in het huwelijksvermogensrecht, maar ook nalatenschappen en ook in de ondernemingspraktijk het oprichten van vennootschappen en overdrachten van ondernemingen. Lintnotarissen staat voor deskundige en snelle service. Met liefde voor het vak en aandacht voor onze cliënten. Wij zien u graag op een van onze kantoren en we zijn u graag van dienst. Welkom bij Passie voor Pakket. We zijn gespecialiseerd in het renoveren van houten vloeren. We verkopen ook nieuwe vloeren, laminaat voor PVC vloeren. Mooi jaar 30 woning. Laten we kijken wat we aan het doen zijn. Wat doen we mee? We hebben een vloer van 50 jaar oud. Het is een oude eiken massieve vloer. 22 breed, 22 mm dik. Die gaan we een nieuw leven inblazen. De vloer die zijn we aan het renoveren. De vloer wordt 3 keer geschuurd, 2 keer met een grote bandschuurmachine. De kantjes doen we met het grote apparaat. Daarna gaan we een polijsten, dan hebben we weer een nieuwe basis. En dan kan kiezen uit de nieuwe kleur. Dit is allemaal eiken. Op basis van olie. Olie kunnen we ook afplakken als de klant liever olie wil. Dan kan je kiezen van zwart tot en met wit, bruin tinten, nieuwe plinten. Hier komen zwarte hoge plinten op. Witte plinten kan natuurlijk ook. Een nieuw matje, stripjes bij de mat of bij de deur. Ja, eigenlijk is alles kan.
wat doet een makelaar in het algemeen? Een makelaar is een bemiddelaar die jou helpt bij de aankoop of de verkoop van een woning, een bedrijfspand of een stuk agrarisch onroerendgoed. Je hebt meerdere soorten makelaars, die specialisatie. Ja. Welke moeten we in de Krimpende Maart aan denken? In de Krimpende Maart tref je het meeste de reguliere woningmakelaar aan. Dus een woningmakelaar die jou helpt bij de verkoop, dan wel de aankoop van je woning. Dan wel het bedrijfspand, omdat er natuurlijk ook een aantal bedrijfsgebieden, bedrijfsterreinen hier in de Krimpende Maart zitten. Maar vaak zien we hier in de Krimpende Maart dat de makelaars zowel wonen als bedrijfsmatig vastgoed tot hun specialisme hebben. Landelijk hebben we natuurlijk een gigantisch probleem. Op dit moment zijn er 360.000 woningen tekort. Ja. En de verwachting is zelfs dat het oploopt binnen nu en 10 jaar naar 1 miljoen woningen. Mm-hmm. In de Krimpende Waard hebben we dat probleem natuurlijk ook. Wat denk jij zelf of wat vind je in het algemeen hoe de gemeente daarmee om zou moeten gaan om dat aan te voorkomen? Of in ieder geval dat er meer huizen gebouwd gaan worden? Nou, ik denk dat oplossingen liggen in een aantal facetten. Je zou kunnen denken aan uitbreiding van bestaande woonkernen. Dat is de snelle oplossing om wat volume te kunnen bouwen. Maar je kan ook denken in het faciliteren van alternatieve woonvormen. In de vorm van een woonboerderij die je op gaat delen naar 2, 3 wooneenheden. Zodat daar met meerdere gezinnen in gewoond kan worden. En als een gemeente daar sneller in kan faciliteren, dan zou dat de woningmarkt wel kunnen helpen. Wat maakt de Krimpende Waard nou uniek om te wonen, om een huis te kopen? De Krimpende Waard is een hele unieke plek binnen Nederland, omdat je enerzijds heel dicht tegen de stad Rotterdam aan zit, met al zijn voorzieningen en faciliteiten. Anderzijds is de Krimpende Waard een heel mooi natuurlijk gebied, waarbij je heel goed kan wonen, heel goed kan recreëren en noem alles maar op. En eigenlijk alles heeft, waardoor je ook de Krimpende Waard niet uit zou hoeven. Dus het heeft heel veel van alles, om het zo maar even te zeggen. En dat maakt de Krimpende Waard, denk ik, zo uniek. In de Krimpende Waard zie je steeds minder boerderijen of boeren, zeg maar, die actief zijn. En wat is de bedoeling dat er met die boerderijen gaat gebeuren? Nou, we zien door schaalvergroting in de landbouw dat steeds meer kleinere agrarische bedrijven stoppen. En dat betekent, zeg maar, dat vaak het land overgaat naar een andere boer die in de nabijheid zit. Maar je ziet, zeg maar, de gebouwen dat die eigenlijk een andere functie moeten krijgen. En daarmee is afstemming nodig met de gemeente Krimpende Waard. Van wat kan je daarmee? En met name vrijkomende agrarische gebouwen lenen zich heel goed voor bijvoorbeeld dubbele bewoning of een zogenaamde hele lichte bedrijfsbestemming, waardoor je ook wat alternatieve zaken nog zou kunnen doen op dat betreffende erf. Dus dat zijn hele interessante plekjes om te kijken van, ja, hoe kan je daar een andere invulling aan geven dan agrarisch. Nadeel is wel dat er altijd een lange tijd in gaat zitten voordat je een bestemming hebt gewijzigd, waardoor je plannen die je voor ogen hebt graag zou kunnen uit gaan voeren. Nederland gaat van het gas. Stel, mensen willen een nieuwe woning kopen, zeg maar. Wordt daar dan al rekening mee gehouden? Nu al? Nou, niet bij het kopen van een nieuwe woning. In die zin van, als jij nu een woning gaat bouwen, of laat bouwen, dan betekent dat die gasloos gebouwd moet zijn. En gasloos bouwen betekent dat je kan verwarmen met een aantal verschillende mogelijkheden. Dus je kan kiezen voor een warmtepomp op basis van aardwarmte. Je kan ook kiezen op een warmtepomp op basis van lucht, een luchtwarmte, zoals ze dat noemen. En er zijn nog wat aantal tussenvormen daar ook in mogelijk. Dus dat is op dit moment wel aan de orde. Dus als je nieuw gaat bouwen, moet je gasloos kunnen bouwen. En dat werkt op zich prima. Die technieken zijn er ook voor. Er wordt heel veel met zonne-energie ook gewerkt om je energiewin te compenseren. Dus op die manier maak je een energiezuinig woonhuis waarin je, denk ik, ook de toekomst weer mee in kan op dit moment. Thank you.
Tegenwoordig is het probleem met teken voornamelijk omdat het een soort is wat normaal gesproken in de winter doodgaat. En het probleem is tegenwoordig dat er dus eigenlijk geen winters meer zijn, waardoor al het ongedierte blijft leven. Het probleem met teken is dat die dus in de bossen leven. Ga jij wandelen met je hond in het bos, is de kans heel groot dat je hond met een teek terugkomt. Dus probeer zodra je thuis komt de hond goed na te kijken en te zorgen dat deze dus teekvrij is en teekvrij blijft. Je hebt hier dus ook bepaalde bestrijdingsmiddelen tegen die je als een band om kan doen, preventief of met een pipetje. Die doe je in de nek van de hond om te zorgen dat zodra de teek door de vacht of door de vetlaag van de hond heen bijt, direct, vrijwel direct, komt te overlijden. Waardoor de hond van de teek zelf geen last heeft. En zodra de teek van de hond afkomt en op de grond zou komen te vallen, is de kans groot dat die op de mensen kan komen. En deze kan dus bij de mensen de ziekte van Lyme veroorzaken. Wat uiteindelijk best wel grote gevolgen kan hebben voor het menselijke lichaam. Vaak krijgen wij de vraag of een teek pijnlijk is bij een hond. In onze optiek is dat niet het geval. Wel is het natuurlijk dat een beest wat normaal gesproken niet op je lichaam thuis hoort, dat is gewoon zwaar irritant. En dat is voor die honden dus precies hetzelfde als voor de mensen. Regelmatig krijgen wij de vraag of het na het verwijderen bij een teek of er nog nazorg gepleegd moet worden. Dit is eigenlijk, als u de teek volledig goed verwijdert, is dit niet het geval. Laat u een gedeelte van het lichaam zitten, dan heeft u kans dat het gaat ontsteken en dan is er wel degelijk nazorg nodig. Voor het verwijderen van teken zijn er verschillende mogelijkheden. Zo kunt u uw hond preventief behandelen of kat preventief behandelen tegen de teken. Maar de kans dat uw hond alsnog in aanraking komt met een teek is aanzienlijk groot. Dus hier bestaan tekentangetjes voor. Een bepaalde manier van draaien haalt u volledig de teek uit de hond en zal de hond hier verder geen last meer van hebben. En zal die dus ook de kans niet krijgen om op de mens over te springen. De Krimpende Waard is een gebied met ongekende charme en eigenheid, waar u heerlijk kunt onthaasten in een oase van rust en ruimte. De Krimpende Waard is verrassend veelzijdig. Zo kunt u genieten van het prachtige Hollandse veenweidelandschap, weidenatuur diverse recreatiemogelijkheden, en natuurlijk sfeervolle dorpjes en historische stadjes. Je kunt er eindeloos fietsen, wandelen en varen.
De Krimpende Waard is goed bereikbaar met openbaar vervoer, fiets, auto en boot. Er zijn diverse overnachtingsmogelijkheden. De Krimpende Waard, de plek waar je ruimte ervaart. Kaasroute gestart omdat we de mensen heel graag op een actieve manier willen laten zien hoe kaas gemaakt wordt. En dat avontuur dat start hier in Gouda. Hoe het proces helemaal gaat, maar ja, Gouda heeft niet zoveel kaas gemaakt. Nou, nog steeds eigenlijk niet, vroeger ook niet. Maar echt de boeren eromheen. En daar nemen we de mensen mee naartoe, naar de kaasboerderij. Ja, en dan gaan we op een interactieve manier het hele mooie gebied door. Experience leer je alles over koeien en kaas. En we hebben hier ook echt een koeienstaal. Kom, we gaan even kijken. Femke is alvast aan het oefenen, maar tijdens de kaasroute kom je meer dan 600 echte koeien tegen en kan je zelfs leren koe melken. Zullen wij even de koe gaan melken? Blijven oefenen, Fem. Ja. We lopen nu midden in een grote melkwagen en tijdens de kaasroute krijg je van ons een mooie melkfles mee. En tijdens een van de stops kan je die misschien wel gaan vullen met melk. Ga je mee? Hier laten we dus zien hoe het hele proces van kaas maken gedaan wordt. We hebben bijvoorbeeld hier in die oude kaastobben gefilmd op een kaasboerderij in Haasdrecht. Eigenlijk dus hier zien de mensen hoe het eigenlijk het hele proces gaat. Verschillende spelletjes, kaas persen, pekelen, koten. €13. Gouda staat bekend om zijn handjeklap. Zo deden eigenlijk de handelaren zo handjeklap om met de juiste prijs te komen. Wil je net als ons het prachtige Groene Hart en de Krimpende Waard op een actieve manier ontdekken? Kijk voor meer informatie op onze website groenehartroute.nl en we zien je snel.